Wat mangul, het zei. Bro, ik zei net die begreep. Maar ik weet je nachtmerrie met zijn slaap. Zei je, wait, alleen wat zeggen, maar is kijk wat ik aan elkaar hoor in de straat. Geen lijkt is wat beter het zijn. Maar ik praat van die leuke BBC. Zij staan voor in lijn. Mijn naam dan noemen zij dan Syriërs. Fuck you, jij lijkt dus gerijp van een Nigerian. Doe ik vragen wie is BBC, gaat tijgelen. Hij is een transgender, samen periods. No blind shot de fascie in zijn dasje. Ik wou ze man net de bitchie dan gegilierd. Maar toen raakte ze in mijn feelings in. Toen kwam dat ze kwaad, toen kwam dat ze om mijn naam. Hij is een bushman, ik zie pushman. Als je nou die push kan, gaat hij in zijn push raak. Fuck, bins voor bins, kom eens gaat king voor ging. Fuck, im voor im, kom eens gaat lim voor lim. We meet op face to face, hij gaat dus face in face. Kom eens gaat gebaar voor baar, ik weet ze kan niet. Hoi, ik ben hoe kan ik beef met de bunny. Nou, je komt skelly op Facebook, zo zit dan niet. Hij in de mami, je naam Pakistani. BBC, ons gaat die welfare bij jou veilig gat. Ja, is dat jongen, ze pusht, wanneer pusht ik maak je naar je ziek. Wat ze pillen zei van een tomboy. Wil ze zien hoe maak een tomboy van een man op iets. Je eeuwige parasiet. Hij praat vanuit shoe, dus voor wie wil ik hem schiet? Voor wat een BBC? Oké, right. Ik weet dat je naar is voor die kakgruwelijke pasen. Aangezien zij is gekillen, hoe alles nog asem. Happy community. Hoi, Skag, heb je nog iets te zeggen, die nee? Nee, jongens, een push. Masse push. Hey, baba.